Iaô, Kadochikok, cu deporte. O homem grande de Detroit Pistons, Greg Monroe, ha quedado suspendido para 2 juegos sin pago para correr auto con basta alcohol en curva. Así oficial de NBA ha informado. De parte de Pistons, antes de land com Monroe ha tomado tu responsabilidade e avisa que mita baicinha de falta e mita pedir desculpa e seguir trabalhando duro na benefício da comunidade. Campeonato não como se Monroe saco e tem que sinta WAC 2 juega. E o corredor de mountain bike a topa e corre para bom meta. Grupo grande de adultos também, mencionado para Buruncana e Abai Bushiribana, depois a seguir para Natural Bridge. E a seguir para a ruta Novo Happy Trail, com a hora adoptar para patrocinador. Meta de tour para lograr a fundo para o Duo Extreme, que está no lugar de luna de novembro. Stichting Mountain Bike Aruba, que está satisfeito com a quantidade de participantes. We hebben hier ongeveer een mannetje of 60 fietsen. En dan hebben we ook nog een groep beginners. Die is de andere kant op richting de Lighthouse. En dat is ongeveer 30 tot 40 man. Toch tevreden op die opkomst? Ja, zeker. Ja, iedereen is er eentje, dus we zijn altijd tevreden. Er is een doel om dit te doen, hè? Ja, dat is een doel. Het doel is om geld in te zamelen. En om uiteindelijk de Duo Extreme dus te kunnen bekostigen. En de Duo Extreme is in november, hè? Ja, de Duo Extreme is op 16 november. En die vertrekt vanuit Centro di Barrio in Brazil. Ja. Zo, het is veranderd dit keer dan? Ja, we hebben nu de plaats veranderd. Dat was wat moeilijk, omdat november en december maanden zijn die verschrikkelijk vol zitten met alle evenementen. Dus het is nu op 16 november gezet. En van Brazil weggericht gaat hij door? We gaan zeer waarschijnlijk achter naar richting Savaneta. En daar beginnen we met de paden op te pakken. En dat gaat uiteindelijk door Arikok heen richting Daimari. En zo gaan we de route terugplannen. We hebben de route grof in lijn nu. En we gaan hem nu fine-tunen zodat de mensen hem kunnen fietsen. En vandaag nu door naar Natural Bridge verder gaan? Ja, vandaag gaan we door naar Natural Bridge. Daar is de opening van een trail. Dat is door Aruba Deal wordt dat gedaan. Die hebben daar een trail gemaakt en die onderhouden dat trail ook. En dat is de hele bedoeling achter dit gebeuren. Dat we eigenlijk willen dat bedrijven een trail adopteren en dat ook onderhouden met schoonmaken en knippen en dat soort dingen.